Hoi allemaal, welkom bij Fem. Vandaag ga ik jullie laten zien hoe je met deze fotolijstjes iets heel leuks kunt doen. Ik heb ze in het zwart en in het wit. Het zijn hele standaard fotolijstjes die je bijna overal wel kunt kopen. En ik ga er vandaag wat leuks mee doen. Dus mocht je benieuwd zijn naar hoe je dit kunt maken, kijk dan gauw mee. Nou, wat heb je allemaal nodig om deze leuke lijstjes te maken? Dat zijn allereerst natuurlijk fotolijstjes. En misschien heb je thuis nog wel wat fotolijstjes liggen die je nog niet hebt gebruikt. Of die je nog wilt gaan gebruiken. Ik heb vandaag deze fotolijstjes uitgekozen. Dit zijn de meest basic fotolijstjes die er zijn. Dit zijn zwarte en witte fotolijstjes. Wat je nog meer nodig hebt is een stift, een zwarte stift. Je hebt ook nodig lipsticks en nagellakjes. En natuurlijk een schaar om eventueel een A4 papiertje uit te knippen tot 10 x 15 centimeter. Of hoe groot jouw fotolijstje is. Dus ja, ik ga nu beginnen. Ik ga jullie laten zien hoe je deze fotolijstjes kunt maken. En het is heel erg simpel, dus kijk gewoon mee. Nou, het eerste wat je gaat doen is, je pakt de fotolijstjes die jij wilt gebruiken voor deze do-it-yourself. Ik gebruik vandaag zwarte en witte, natuurlijk omdat ik dit leuk vind om het een beetje te combineren op bijvoorbeeld mijn beautykamer of op een andere kamer in het huis. Dat ik in ieder geval kan variëren met deze fotolijstjes. Ik ga als eerst beginnen met de eerste do-it-yourself. Het is heel simpel, maar wat je gaat doen, je pakt een fotolijstje en dan ga je, heel stom gezegd, met lipstick op je lippen kusjes geven op het papier. En dat doe ik dus gewoon door lipstift aan te brengen op mijn lippen. En je kunt verschillende lipstickkleuren gebruiken, zodat je een beetje een soort van, ja, dat je een beetje een gezellige fotolijst krijgt met verschillende tinten lipstick. En dan heb je eigenlijk een heel leuk, simpel, maar toch creatief fotolijstje gevuld met kusjes. Dus dat was de eerste do-it-yourself. Gaan we nu verder met de volgende do-it-yourself. En daar heb je uiteraard ook weer een fotolijstje voor nodig. Wat we hier weer gaan doen is, je zoekt op je iPad of op je telefoon of op je computer. Zoek je gewoon eventjes een quote op die jij leuk vindt voor in het fotolijstje. En wat we gaan doen, hiervoor gebruiken we de stift. En met deze stift ga je zelf de quote uitschrijven. Dus echt met jouw handschrift staat dan een quote in het fotolijstje. En natuurlijk moet je wel je mooist geschreven handschrift uitkiezen. Want ik heb soms dat ik met blokletters schrijf en soms schrijf ik met sierletters. En dat ziet er dan uiteindelijk zo uit. En dan gaan we nu verder met de volgende do-it-yourself. Bij deze do-it-yourself heb je eigenlijk ook weer een fotolijstje nodig natuurlijk. En nagellakjes. En wat ga je doen met nagellakjes? Heel simpel, je gaat een kunstwerk creëren. Net als wat we eigenlijk met de lipsticks hebben gedaan, ga je hierbij ook verschillende tinten nagellak gebruiken. Ik vind het leuk om bijvoorbeeld hele dikke strepen te trekken, zodat het echt op een kunstwerkje lijkt. Zoals ik hier doe, zie je dat ik echt dikke strepen maak met de nagellak. En hiervoor kun je natuurlijk ook je meest goedkope nagellak gebruiken als je je duurdere nagellak niet wilt verspillen. Want je hebt best wel wat nagellak nodig om mooie strepen te trekken. Omdat het nu wat warmer wordt buiten en je merkt gewoon dat de zon veel schijnt, krijg ik gewoon opeens zin om pasteltinten te gebruiken. En de pasteltinten die kun je naast elkaar aanbrengen en een beetje zoals jij het mooi vindt kun je dat toepassen op het fotolijstje. En dan krijg je een heel leuk kleurrijk idee. En als je dit dan bij elkaar hebt staan, dan ziet dit toch heel erg schattig uit. Zeg nou zelf. Ja, dit zijn dus drie ideeën die je kunt toepassen in fotolijstjes. Nou, ik hoop natuurlijk dat jullie deze do-it-yourself leuk vonden. Hij is, zoals ik al zei, heel erg makkelijk om zelf thuis te doen. En ik denk dat we allemaal wel wat nagellakjes of make-upjes in huis hebben die je hiervoor kunt gebruiken. Je kunt natuurlijk ook aan de slag met oogschaduw of iets anders wat met beauty te maken heeft om je daarmee uit te leven op deze fotolijstjes. Dus ja, ik hoop natuurlijk dat jullie het leuk vonden. Heel erg bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei doei!